Wat we nou net heel leuk vinden is dat je vooral het lokale gaat waarderen. Want daar zit voor hun natuurlijk ook voor een stukje verdienen op de lokale drank, het lokale eten. Kennismaken met wat is Maleisië, wat heeft het te bieden. Ik ben Martijn, een Brabantse programmamaker. En in Ver Gezocht ga ik met een camera op pad om inspirerende Brabanders te ontmoeten die in het buitenland een verschil maken. En deze keer bezoek ik KL, de Maleisische hoofdstad Kuala Lumpur. Het is een bruisende, moderne metropool die bekend staat om zijn indrukwekkende skyline en smeltkroes van culturen. Maar de snelle groei van de stad brengt ook de nodige uitdagingen met zich mee. Deze keer het verhaal van de Brabantse Angelique en haar vriend Mike. Met een uniek project willen ze mensen kennis laten maken met het authentieke Maleisië. En tegelijkertijd willen ze de lokale economie een boost geven. En het begon allemaal met iets schijnbaar eenvoudigs: fietsen. Ik ontmoet het stel in een van de stadsparken van Kuala Lumpur. Mike, Angelique, hoe zijn jullie in deze metropool terechtgekomen? We zijn op vakantie gegaan in 2014 naar Maleisië. En tijdens het laatste resort waar wij verbleven zijn we de toenmalige minister van Toerisme tegengekomen. Daar is een vriendschap uit ontstaan. Toen is hij nog eens een keer bij ons thuis geweest, zijn wij nog eens hier geweest. Hebben we nog een handelsmissie gedaan. En uiteindelijk zaten we in Amsterdam en toen zei hij van, goh, iedereen fietst hier in Amsterdam. Everybody's cycling here. I want to do it also in Kuala Lumpur. Can you help us? En met die vraag is het uiteindelijk allemaal begonnen om hier een fietsbedrijf te beginnen. Dus je hebt een fietsbedrijf nu hier in Kuala Lumpur? Ja, wat we doen dat zijn georganiseerde fietstours. Het is een social return project met de insteek dat wat wij mogen verdienen terugvloeit naar de lokale economie. Dus je helpt echt de lokale Maleisiër hier? Ja, we hebben er 3 pijlers onder gebouwd. Eén is de Cycling School. Dat in Nederland tweedehands fietsen een nieuw leven krijgen. Die worden vervoerd naar Maleisië en die zetten we in op een vluchtelingenschool. Tweede pijler is dat we een toekomst geven en werk geven aan lokale mensen. Lokale restaurantjes, lokaal fietsonderhoud, lokale tourguides. En die kunnen ook een licentie krijgen, waardoor ze nog meer toekomstperspectief krijgen. Dat ze zowel op de bus kunnen werken, op de fiets kunnen gidsen, in ieder geval in het toerisme werkzaam kunnen zijn. En de derde pijler is, wij stellen geld ter beschikking voor kleine projecten langs de route. Daar waar het echt nodig is, daar helpen wij de lokale mensen. Dus het is veel meer dan alleen fietsen? Ja, het verdienmodel, laat ik even zo zeggen, is het fietsen. Ja. En dat geld wat we daarmee verdienen, dat zetten we in een van de 3 pijlers in. En nu zit je in Maleisië. Wonen jullie hier nou voor vast? Nee, we hebben 2 dochters en ik heb ook mijn werkzaamheden in Nederland. Dus ik combineer vooral heel veel op en neer. En Mike is hier wat vaker. Jullie pendelen tussen Nederland en Maleisië? Ja. De Berghamse Angelique heeft nog een baan in de ouderenzorg in Nederland en komt een paar keer per jaar naar Kuala Lumpur. Limburger Mike is zo'n 4 à 5 maanden per jaar in de Maleisische hoofdstad te vinden om zijn droomproject te realiseren. Is dat nou omdat jullie elkaar zo lang niet hebben gezien? Of? Ja. Dankzij jou is hij hier. Dankjewel Martijn. We hebben wel gezegd toen Mike dit plan oppakte, waren wel mijn eerste woorden, oké, als dit echt is wat je heel graag wil, dan moeten we daar werk van gaan maken. Maar we hebben wel de allereerste stappen ter verkenning onze meiden meegenomen, zodat zij vanaf dag 1 aangesloten waren, wisten waar we mee bezig waren. Ik denk wel dat dat een prima stap is geweest. Absoluut. En als we nu kijken, we zijn nu 6 jaar verder en zij zijn wel net zo dol op Maleisië als wij. Hebben jullie nou altijd zo'n liefde voor Maleisië gehad? En we zijn wel direct gegrepen toen we hier waren. Ja. En hoe staat de Maleisiër tegenover fietsen? Vroeger was er geen ander vervoersmiddel. Hè? Mensen hadden minder geld, dus was de fiets het vervoersmiddel. Maar op een gegeven moment zie je dat Maleisië een sterke economische ontwikkeling heeft doorgemaakt. En dan ging iedereen in de auto zitten. Maar je ziet nu gewoon door het dichtslippen van de stad, dat de stad zelf besloten heeft om in te zetten op meer duurzaam vervoer. Zullen we een stukje gaan fietsen? Hartstikke goed. Ga je mee? Ja, zeker. En dus springen we op de fiets voor een kort ritje naar het Malaysia Tourism Center, de plek waar Mike Bikes is gevestigd. En op dit moment staan er net een paar groepen klaar om te vertrekken. Nou, de volgende tour staat op het punt om te beginnen. Ik mag even meekijken hoe dat eraan toe gaat. Mike doet nog even leuk een introductiewoordje. We hebben een fietsschool voor straatkinderen.
Even iets vertellen over het Social Return project en dan kunnen ze gaan. Sunset Tour en Classic Tour gaat er gebeuren. Het stel biedt diverse fietstours aan in Kuala Lumpur, waarbij je de stad op een unieke manier ontdekt. Ook ik spring op een tweewieler voor een privétour. Waren jullie in Nederland ook zo'n fietsfanaten? Ja, wij fietsen al wel veel, ja. Ja, we hebben een aantal vakanties gedaan op de fiets met bepakking door Italië, door Nederland, Bali. Dus fietsen was wel iets wat we al heel leuk vonden. Is fietsen in Maleisië nou al net zo normaal als in Nederland? Nee, absoluut niet. Hoe verplaatst Maleisiër zich normaal dan? Brommetjes. Brommetjes zie je heel veel en auto. En Angelique, wat voor mensen gaan nou eigenlijk zoal op tour hier in Kuala Lumpur bij jullie? Dat verschilt heel veel. Dat zijn doorgaans toeristen, maar die toeristen komen wel van overal. En de tourguides, dat zijn ook lokale Maleisiërs? Ja, het zijn alleen maar lokale mensen. Dat kunnen zowel Chinezen zijn, Indiërs als Maleisiërs. Dus het weerspiegelt ook de hele samenleving die hier in Maleisië is. Hoe groot is jullie team? We hebben 18 tourguides in totaliteit. En fietsen? Fietsen zijn allemaal nieuw, komen uit Nederland. 2 badges tot nu toe, 2 keer 30 fietsen. En we zijn nu voornemend om een nieuwe fiets te bestellen. En dan zullen een aantal wat oudere fietsen opnieuw hier lokaal worden opgeknapt. En ter beschikking worden gesteld aan de vluchtelingenschool. Dus dan krijgen de fietsen daar weer een tweede leven. Zodat kinderen fietsles kunnen krijgen. En uiteindelijk het bekende fietsdiploma mogen gaan behalen. Ja, is dat een soort van ultiem doel dan, om iedereen hier uiteindelijk aan de fiets te krijgen? Ja, dat was ook een van de vragen van het ministerie toen we begonnen. Om inspirerend te zijn naar de lokalen. To get out of the car and to get on a bike. Langs de blauw gekleurde fietspaden, aangelegd door Mike Bikes in samenwerking met de stad, fietsen we langs iconische landmarks die de skyline van Kuala Lumpur domineren. De route brengt ons in Kampung Baru. Hallo. Een wijk die al sinds 1898 bestaat en bekend staat om zijn traditionele houten huizen. Een plek tussen de groeiende wolkenkrabbers waar de tijd lijkt stil te staan. Wat is dit voor een wijk waar we nou fietsen, Kampung Baru? Kampung Baru is een van de oudste kampungs van Kuala Lumpur. Een wijk waar er nog wat groen is. Maar vooral ook heel veel oude huizen staan waar de mensen heel blij zijn om te wonen. Ja, deze wijk representeert de Maleisische manier van leven, kampung. En Kampung Baru, kampung betekent stad, Baru nieuw. Dus eigenlijk is het een nieuwe stad, maar je ziet het is gewoon heel oud. Dus het is een hele warme manier van leven hier op de kampung. Ja, je wil zeggen, deze mensen zijn niet ongelukkig? Nee, Oh, zeer zeker niet. die zijn heel gelukkig. Maar ze hebben niet veel, of in ieder geval dat is mijn eerste impressie als ik hier fiets. Ja, kan ik me voorstellen, maar dit is de duurste grond zowat ter wereld waar we nu overheen fietsen. Als ze de grond zouden opgeven, hun huis zouden opgeven, dan zouden ze schat helemaal rijk zijn. Maar een huis opgeven, dat willen de meeste mensen hier niet. We brengen een bezoek aan het zogenaamde Blauwe Huisje. Het is een echte eyecatcher. Een houten huis tussen de hoogbouw dat hier al meer dan 100 jaar staat en is gebouwd op palen om droog te blijven tijdens het regenseizoen. Een huis waar deze mevrouw, genaamd Mamalou, al haar hele leven woont. Do you often see cyclists in front of your house? Of course, every day. Every day. Day and night. You live in such an original house. So for the people who come on the bike, it's so nice. They may see it. Well, my bicycle always disturb me. Mama long. She's one of the, what I call the eldest people now in the village. We are Malaysian. Yeah. Most of the people over here in the village know Mama Lo. My mother said, if you want people to respect you, you must do something the best. You must behave yourself and then you respect others. Yes. Yes, very nice. My mother always said like that. Mamalou heeft haar hele leven in dit huis haar moeder verzorgd, totdat zij in 2018 overleed. Nu woont ze hier alleen op een unieke plek waar de laatste generatie traditionele huizen nog bewoond wordt. Maar vastgoedontwikkelaars hebben hun oog op het gebied laten vallen, met plannen voor luxe appartementen en woningcomplexen.
Het idee om ooit dit huis te moeten verlaten maakt haar diep emotioneel. I love this house so much. So long I stay here from I'm very small until now. After I must go out from here, I feel very sad. I still remember my grandfather, grandmother, my mother said, "You look after this house. You please take care this house nicely. Only God bless us. Thanks for everything." Oh. Och. Alsof de moeder hier verzorgt. Kun je je voorstellen? Dat daar is het toilet. Hier is het huis. Daar zit ook de douche. Ze liet zelf haar moeder verzorgen op het toilet. Op de douche vertelde ze net. Dus hier ligt zo'n geschiedenis. Raakt me wel als ik zie hoe dat het met haar doet. Ja. Dus het raakt me enorm. Het is iets wat je in veel grote steden ziet. Oude gebouwen worden gesloopt om plaats te maken voor moderne wolkenkrabbers. Waardoor traditionele wijken, die het karakter van de stad bepalen, juist verdwijnen. The last remaining of the village in the heart of Kuala Lumpur, the last one. So, for how long we never know. Mamalou hoopt hier nog zo lang mogelijk te kunnen wonen en fietsers te kunnen blijven verwelkomen. Ondertussen zorgt Mike Bikes met kleine projecten voor dit huis en de wijk waarin het staat. Wat is nou de impact van Mike Bikes op de lokale gemeenschap? Wij betrekken de lokale gemeenschap bij onze fietstours. We doen een aantal projecten. Dat kan variëren van het maken van putdeksels tot het renoveren van huisjes waar we in investeren. Ja. En we zorgen voor omzet voor de fruitboeren, voor een fietsonderhoudbedrijf, lokale restaurants. En dat geven ze zelf ook aan, dat ze heel blij zijn met ons als terugkomende gasten. Morgen zullen we weer op de fiets stappen om een paar van deze ondernemers te bezoeken. Maar voor nu schakelen we een tandje terug en krijgen onze benen even de tijd om bij te komen. Goedemorgen, Kuala Lumpur, dag 2, waar we vandaag weer gaan fietsen met Angelique en Mike. Kijk even hoe gaaf dit stukje grond is hier midden tussen al deze wolkenkrabbers. Super vette stad dit. Good morning. Morning. How are you? Good. You always shoot me. I'm pumping air. Yeah, it's like is that all you do or? It's my only job. That's your job. I'm Martijn. My name is Sin. Vandaag zal Sin onze tourguide zijn. Hij is een van de gidsen die al vanaf het begin deel uitmaakt van het team en onder meer betrokken was bij het uitstippelen van veilige routes door de stad. Safety, ja, dat is het allerbelangrijkste. Veiligheid voorop. En die focus op veiligheid zie je ook terug in de banden, die speciaal uit Nederland komen. Jij hebt toen je nu naar Kuala Lumpur kwam... Had ik een koffer vol met banden. Ja. Ik had wederom 10 banden bij. Maar ik kwam een week eerder. Die had ook een koffer bij zich met 10 banden. Nou, kunnen wij in ieder geval veilig fietsen. Juist, zo is dat. Tijd om de trappers weer in beweging te zetten. We gaan naar de Royal Selangor Club, dat sinds 1884 diende als ontmoetingsplek voor de elite. Toegang tot de club is nog steeds beperkt tot leden. Maar omdat sommige gidsen dat zijn, kunnen we hier een hapje eten. Makan. Ik zou eraan beginnen, Martijn. En smaakt het? Erg lekker. En voor jou, Angelique? Heerlijk. Ben jij nou meer van het Maleisisch eten of heb jij liever gewoon een Brabants worstenbroodje? Nou, vind ik ook heel lekker. Ik ga ook wel lekker eten. Nee, maar Maleisisch eten is gewoon heel verfijnd. Hier heb je een courgette. Dat hebben ze heel lekker gekruid en vervolgens gebakken. Heel smakelijk. Dat vind ik dan lekkerder dan een worstenbroodje. Maar de Brabants worstenbroodje vind ik ook heel lekker. Tijdens de tours wordt niks verspild. Zo introduceerden Angelique en Mike het Never Waste Food principe. Ons streven is geen eten weggooien. Dus wat we doen, als we een restaurant aandeden, bleef er wel vaker eten over. En dat eten, dat namen wij dan mee. En de tourguide die gaf dat dan bijvoorbeeld aan daklozen. Alleen we hebben het proces nu wat efficiënter ingericht. Dus nu blijft er minder eten over. Nu in dit geval, het eten wat we hier nog hebben, dit gaan we inpakken, meenemen. Ja. En dan, waar gaat het heen? We zullen een gedeelte aan de security hier geven. En we gaan kijken of we een dakloze vinden die honger heeft, daar we het aan kunnen geven.
Met een doggybag in de fietsmand gaan we weer op pad. Kuala Lumpur richt zich steeds meer op duurzaamheid en vergroening. Met de ambitie om de lokale bevolking op de fiets te krijgen. Maar vandaag zijn het vooral toeristen die we tegenkomen op de fietspaden. We stoppen op een plek waar veel daklozen samenkomen om hier iemand blij te maken met de maaltijd en trappen vervolgens door om een aantal lokale ondernemers te ontmoeten. Hallo. Dit is het restaurantje Nam Ke. En hier gaan we met regelmaat bij de Authentic Tour gaan we hier even koffie drinken. Do you want a coffee? Yeah? Local coffee. Local coffee, for sure. What's the difference between Malaysian coffee and... It's different. The coffee bean is coated with caramel. I think we like it. Lekker. We start from 1957 by parents, so very good coffee. Very nice coffee. Op welke manier wordt deze ondernemer nou betrokken bij het project? Dit is een heel klein restaurantje zoals je ziet. Je moet het hebben van wat lokale mensen die af en toe komen. Toen heeft een van de dames ongeluk gekregen. We zijn ook een tijdje dicht geweest, want de andere zuster moest de ene zuster verzorgen. En toen hebben ze ons gevraagd, zouden jullie in het weekend komen? Dan maken wij open dat we toch nog wat business hebben. Dus wij komen hier met tours in het weekend voor hun dat ze toch nog business hebben. En gasten op de tour die drinken dan zo'n lekkere koffie? Ja, wat je wil. Maar we adviseren altijd de lokale koffie. En zoals je proeft, heerlijk. Super lekker. Ja, top. Ja. Kijk, dit is wel de manier dat gasten kennis maken met de authentieke manier van leven en drankjes en Dus ook in principe het standaard aanbod. Lokaal eten met lokaal drinken. Wat we nou net heel leuk vinden is dat je vooral het lokale gaat waarderen. Want daar zit voor hun natuurlijk ook gewoon een stukje verdienen op. De lokale drank, het lokale eten. Kennis maken met wat is Maleisië, wat heeft het te bieden. En dat is leuk, want later gaan mensen in hun vakantie toch ook weer lokaal fruit kopen. Later gaan mensen op hun vakantie toch ook weer lokale drankjes proeven. This area, this market is a very old market since 1957. Government has planned to tear it down again. So the old structure, the old building of Kuala Lumpur is not been kept. This is the only one old factory in KL. KL. Hoe vind je nou balans tussen sociaal ondernemen en commercieel succes? Het gaat hier bij ons hand in hand. Kijk, je dient een financiële gezonde bedrijfsvoering te hebben. Wil je kunnen delen, wil je een sociaal return project zijn. Daardoor zijn we in staat om dat te delen met meer mensen. Waaronder Nam Ke of Fruittuintje of andere projecten langs de weg. Ja, ik vind dit wel echt superleuk. Voor mij is dit authentiek Maleisië. Ja, zeer zeker. Ik denk dat je nu echt wel in Maleisië bent. Je bent niet op vakantie, je bent nu in Maleisië. Nee, maar dit is een plek, ik zou hier normaal zelf nooit komen in zo'n steegje als dit. Daar ga je niet in. En ik denk ook dat je voorbij loopt. Dat je denkt van nou, zou ik dit vertrouwen? Is dit hygiënisch? Ja, dit is dik in orde, ja. Bye bye. Nou, we zijn hier op een lokale markt. Mega veel fruit. Het is hier bloedje heet, maar wel super leuk om te zien. En veel klanten van Mike die komen hier dus ook op de fiets langs, komen hier wat fruit halen. En dat is weer goed voor deze ondernemers. De Chow Kit Market is de grootste markt van Kuala Lumpur en is een populaire bestemming voor zowel toeristen als locals die op zoek zijn naar verse producten. Wat koop je nou? Mangosteen, kijk. Het is een fris, zoetig vruchtje. Super lekker. Super lekker, ja. And you sell it often to tourists that come here with Mike bikes? Yeah. Yeah? Yeah. They like it? Yeah. What do they say? It's very good, very sweet. Yeah? And how's today? Yeah, fine, good. Nice. Okay. Well, have a great day. Thank you very much. Okay, welcome. Thanks. Hoe vind je nou een balans tussen jouw werk en privéleven hier in Kuala Lumpur? Nou, voor mij is dat hier in Kuala Lumpur niet zo lastig. Ik ben er natuurlijk veel minder als dat Mike er is.
Doorgaans probeer ik er in de zomermaanden wel te zijn. Dan zijn we hier vaak ook als gezin. Wat we dan doorgaans doen, is dat we minimaal 5 dagen met z'n vieren weg zijn uit Kuala Lumpur. En dan zijn we echt met elkaar onderweg en dan is Mike Bikes er niet. Zijn we hier, dan willen we ook heel graag onderdeel zijn van Mike Bikes. Maar dan is het voor jou wel extra moeilijk, denk ik, om hier nu te zijn en je dochters thuis in Nederland te hebben zitten. Nou, ik denk dat het voor hun met name heel moeilijk is, want ze hadden heel graag hierbij willen zijn. Maar ze zitten allebei op school daar. Ik heb ook nog een werk in Nederland. Dus soms moet je ook reëel zijn. We hebben gekozen voor de mix, we hebben er heel bewust voor gekozen om niet 100% hier te gaan wonen. Dan hoort dit stukje bij het verhaal. Mijn Maleisisch avontuur zit er bijna op. En om het helemaal groen af te sluiten, bezoek ik samen met Mike en Angelique het laatste stukje regenwoud van de stad. Dat zich moedig staande houdt te midden van deze betonnen jungle. Wat is thuis voor jullie? Nou, thuis is wel Nederland. Maar ik vind het hier wel heel prettig. Het is een hele fijne energie. Maar zo prettig dat je ooit misschien de definitieve overstap zou maken hier naartoe? Oh, dat weet ik niet. Ik zou hier wel een hele lange tijd kunnen zijn. Ik zou hier ook zeker langere tijd kunnen zijn, maar dan wel in balans met Nederland. Dus wanneer onze meiden er klaar voor zouden zijn, de situatie met ouders toelaat, et cetera. Ik zou het wel graag in een bepaalde balans willen voor mijn eigen rust. En jullie dochters, hè? Babs, Maud. Ja. Zijn ze trots op wat jullie hier bereikt hebben? Ik denk ja, met hoofdletters. Ja. Ja, ze vinden het wel heel gaaf om te zien wat hier staat, wat hier groeit, hoe je kunt bouwen aan een bedrijf. Ja, je doet het samen, maar niet alleen samen als gezin, maar ook samen met alle tourguides. Dus Team Mike Bikes, dat is denk ik ook waar zij trots op zijn. En wanneer is Mike Bikes nou een succes? Kijk, er zijn meerdere graadmeters. Maar wat ik wel heel mooi vond, vroeger toen we zelf op reis gingen, toen deden we dat met de Lonely Planet, met een boekje rondlopen. En we staan in de Lonely Planet. En nou, dat vond ik wel echt super gaaf. Tevens zijn we nummer 1 op TripAdvisor geworden. En dat we nu gaan uitbreiden met het verder inrichten van de fietsschool. Dat we 18 tourguides aan het werk hebben. Ja, dat vind ik wel mooi dat dat resultaten zijn die na 6 jaar al bereikt zijn. En hoe hopen jullie nou dat de lokale bevolking jullie zal herinneren? Dat we ze meegenomen hebben in de ontwikkeling. Dat ze dus meer business krijgen. Dat toeristen eerder een lokale koffie gaan bestellen. Alle stops waar we blijven, als iedereen denkt van hé, dat was op een transparante, eerlijke manier. Daar hebben we ons voordeel mee mogen doen. In de juiste balans met respect. Ja, dat is zo geweldig. Dat is het ultieme doel. Terwijl ze tussen Nederland en Kuala Lumpur blijven bewegen, brengen ze het beste van 2 werelden samen. Door het aanbieden van fietstours weten Angelique en Mike de verborgen schoonheden van Kuala Lumpur te onthullen, bouwen ze bruggen tussen culturen en hebben ze een manier gevonden om de lokale Maleisiërs een handje te helpen.